was een man van 58 jaar. Hendrik van Dijk had een goed figuur en pikzwart haar. Hendrik van Dijk was al 30 jaar getrouwd. Hendrik van Dijk had zijn leven lang gesjouwd. Hendrik van Dijk had op zekere dag zijn vrouw gebeld. Hendrik van Dijk was toen vreselijk teleurgesteld. Hendrik van Dijk, ja, hij kreeg vervroegd pensioen. Hendrik van Dijk mocht zijn werk toen niet meer doen. Hendrik van Dijk ziet zichzelf al zitten voor het raam. Hendrik van Dijk, terwijl de anderen naar hun werk toe gaan. Hendrik van Dijk voelt zich nog geen oude man. Hendrik van Dijk wil graag werken als het kan. Hendrik van Dijk gaat dan klaverjassen in het café. Hendrik van Dijk zit om 5 uur al voor de tv. Hendrik van Dijk weet dat hij zo niet leven kan. Hendrik van Dijk wil graag werken als een man. Hendrik van Dijk wil graag werken als een man. Hendrik van Dijk wil graag werken als een man.